Zo op het eerste gezicht is er niet veel veranderd. Maar de echte kenners zullen het verschil wel zien. En dat begint al bij de wachtrij die een opknapbeurt heeft gekregen. Deze mensen mochten er als eerste in. Wij zijn eerder geweest, maar nog niet in de nieuwe natuurlijk. Het zijn kleine veranderingen, zoals deze zwevende trol in het Sompenwoud. Maar ook de sterrentunnel is flink onder handen genomen. Nog meer lichtjes, waardoor het lijkt alsof je echt in een droomvlucht zweeft. Hoe was het? Ja, leuk. Het is wel 5 jaar geleden dat ik er voor het laatst in heb gezeten. Maar ja, hij is nog steeds ontzettend mooi. Zagen jullie de veranderingen? Ja, meer kleurrijk eigenlijk. Meer bloemen, meer dat idee heb ik. Echt voller. Ja, en het ruikt wat lekkerder. En alle poppen weer schoon, mooi van kleur. Dus ja, het ziet er leuk uit. De droomvlucht kan er weer 20 jaar tegenaan.